even wat hier ook alweer gebeurt nu. Wat hier gebeurt is, dit is kindervakantiewerk vanuit deze omgeving, vanuit Ingber. Oké. Maar ik ben eigenlijk buitenstaander. Maar u woont hier toch? Jawel, maar mijn vrouw organiseert dat. Maar u faciliteert? Ja. En waar gaat het vanuit? Van de buurt. Van de buurt? buurtvereniging. Dus het zijn allemaal kinderen uit de allemaal buurt? kinderen van hier, ja. Allemaal Oké. kinderen van hier. Ja. En wat is uw vrouw dan nu? Oh, die zie ik daar lopen, denk ik. Die grijze. Ja, die grijze. Die grijze, dat is makkelijk, hè? Die kleine grijze. Ja. Ja. Mogen we wel even door de poort? Ja, kom maar. Ja? Je kunt wel, kijk, je kunt wel even zo een shot maken, hè? Dat is niet zo'n probleem. Maar ik zou niet de kinderen zelf doen. Ja, moeten we voorzichtig mee zijn Ja, tegenwoordig, hè? Ja, je bent eigenlijk net te laat. Ze zijn de hele morgen met paarden bezig geweest. Oh, ik dacht met katten. Want ik zie daar al op de gevel katten staan. Ja. Daar hangt een kat. Daar aan de muur, boven de bel, is een kat. Ja, ja. Wat heeft u met katten? Of uw vrouw? Nou, wij vinden katten wel leuk. Ja. Oké. Maar wat we er echt mee hebben, ze vangen de muizen voor ons. Ja. Dat is... Bent u boer trouwens? Nee, we hebben wel een hobbyboerderij gehad. Dus we hebben koeien gehad, varkens en we waren helemaal zelfvoorzienend. Want ik ruik boerderij, ik zie Jawel, een tractor staan. Het is een... barst hier van de boeren natuurlijk. Ja. Maar goed, dit is gewoon allemaal liefhebberij geweest. Oké, dus u heeft een hobbyboerderij gehad, zegt u? Ja. Ja. Hoe bent u hier terechtgekomen dan? Door mijn werk. Als? Ik ben werkzaam geweest in de luchtverkeersbeveiliging. Oh, In de verkeerstoeren op het vliegveld Beek. oké. Of nu Aken en Maastricht Airport. Dus niet als verkeersleider, maar in de beveiliging? Nee, in de verkeersleiding. Oké. Ja. Dus u zat... Boven in de toren. Om het platweg te zeggen. Ja, geen ivoren toren, maar een verkeerstoren? Nou, het is wel een ivoren toren, maar Ja? wel een mooie toren. Nou, heel veel mensen, daar hoor ik ook bij, zouden zeggen van wat een spannend beroep. Is het zo spannend of is het eigenlijk helemaal niet spannend? Het is zeker een spannend beroep. Het is een inspannend beroep. Ondanks dat je de hele dag zit. Maar het is vooral hier, hè? Ja. Het is maar weggelegd voor een beperkt aantal mensen. En daardoor ben ik in 1975 hier gekomen. En inmiddels ben ik al heel lang gepensioneerd. En echt een Limburgse tongval gekregen ook? Nee, heb ik ook niet. Waar komt u oorspronkelijk vandaan? Oorspronkelijk, ik ben geboortig van Gorinchem. Oké. En verder heb ik overal gezeten. Dus, Ja. En waarom is slechts een beperkt aantal mensen geschikt voor het werk van luchtverkeersleider? Nou, je moet toch een bepaalde gave hebben om dat goed te kunnen doen. Als ik je nu vertel dat bij de eerste keuring waren wij met 650 mensen. De eerste psychologische keuring. Dus zeg maar gewoon een test. Ja. Dat was in Utrecht, in het voormalige Tivoli. En daar waren 25 vacatures. En van die 25 vacatures zijn er nog eens 10 afgekeurd, medisch. Die 15 die overgebleven zijn, die zijn in opleiding gegaan. En daarvan zijn er 7 geslaagd. Dus dat betekent dat je een kans hebt van ongeveer 1% uit de hele sollicitantengroep. En u was een van die 7? En wij, ja, met een paar anderen. En volgens mij doet uw vrouw het goed, want ze krijgt applaus. Ja, tuurlijk. Wat is ze aan het doen nu? Is ze iets Ze zijn bezig met een spel, een voelspel. Er liggen een aantal paardenspullen onder een deken. En dan moeten ze voelen wat het is. En volgens mij had ze nu een halster of zo. Dat kan, dat kan. Ik weet niet precies wat eronder ligt. Dus u zit in de paarden? Wij zitten ook in de paarden, ja. Ja. We hebben 3 paarden die lopen hier. Oké. Inmiddels bent u gepensioneerd? Ja. Hoe lang al? Ja.
Durf ik bijna niet te zeggen. Oh jee. Moet ik even gauw Geef tellen, even, hoor. geef even aan op welke leeftijd u... Ik ben met 55 met pensioen gegaan. Oké. En ik ben inmiddels 75. Heeft dat ook iets te maken met die zware mentale belasting? Dat je daar wat eerder uit moet ook? Nee hoor, Nee? nee. Het feit dat ik redelijk snel vroeg kon stoppen, dat heeft met de Oost-Westbaan te maken, die op enig moment niet doorgegaan is. Maar ja, ik weet niet of jullie daar iets van weten. Schiphol hebben we het over. Nee, hier. Oh, hier? Hier. Er zou ook een Oost-Westbaan komen en dat is uiteindelijk niet doorgegaan. Maar als je op dag 1 wil starten, dag 1 min 3 jaar, moet je al beginnen met opleiden. Oké. Want die opleidingen duren vrij lang. Ja. Maar, Dus er waren al een aantal mensen opgeleid en toen ging de hele handel niet door. En toen viel ik net in de categorie die mocht stoppen als ik het wilde. oké. Of terug naar Amsterdam voor 5 jaar. Maar toen was u al gewend hier? Ja, dat wilde ik echt niet. Nee. Toen woonde u ook al hier? Ja, ik woon er vanaf 75. We wonen Ja. hier inmiddels in dit huis 40 jaar. Ik kan me daar wel iets bij voorstellen, dat je dit niet graag meer Nee. opgeeft. Nee. Even terug nog naar, omdat ook in films spelen Ja. luchtverkeersleiders altijd een essentiële rol. Hè? Klopt daar iets van? Van hoe dat in films gaat en zo? Nou, kijk, in grote lijnen klopt het. Ah, Ja, maar ze proberen het natuurlijk ook voor de film vaak wat aantrekkelijker te maken. juist. Romantiseren En noemen ze dat, hè? romantiseren. En ja, je kunt van alles regelen natuurlijk. Hè. Kijk, er was een vliegschool hier op het vliegveld. En je krijgt geregeld leerlingen ook. Van de vliegschool, die komen bij ons kijken en wij gaan daar kijken. En wat we ook doen is een noodgeval in scène brengen. Ja? En dan kijk je hoe een leerling, verkeersleidingsmens, hoe die daar gaat op reageren. Aha. Van, reageert hij adequaat? Ja. Grijpt hij op tijd in? En weet hij wat hij moet doen? Maar dat is toch supergoed, dat je Je in hebt- elkaars je hebt die wereld wissel- stapt. Je hebt die wisselwerking. Want wij kregen ook van de instructeurs van de vliegschool van we gaan vandaag tussen die en die tijd enseneren we een benzineprobleem, een brandstofprobleem. Ja. Nou, dan weet je dat vast. Dus de brandweer wordt dan ook geïnformeerd dat ze niet uit hoeven te rukken, want Ja. dat is fake. Maar dat soort, daar kun je heel veel van leren. Als je in elkaars wereld stapt, zo Ja. af en toe, hè? Want Ja. je ziet die gezagvoerders nooit, hè? Waar je, Jawel, wij zagen ze wel omdat het een kleiner vliegveld is. Dan, zeker met de oude toeren, kwamen ze gewoon bij ons even koffie drinken. Oké. Ja, leuk. Maar nu mag dat allemaal niet meer, Ja. vanwege hun veiligheid. Maar ja, heel in het begin was het gewoon zo klein, maar wel zo interessant, dat je gewoon heel veel meemaakt. Even, ja, oké. In de goede zin van het woord. Juist, maar wat is dan uw spannendste erlevenis geweest in al die Het jaren? spannendste erlevenis, dat wil je niet weten. Oh, Dat is echt een vliegtuig wat neergestort is. hier. Hier, ja, in de mist. En dan krijg je de brandweer die daarbij is. En ja, die moesten de restanten van het dashboard afschrapen. En dat hakte wel in zoiets. Neem je jezelf dan iets kwalijk dat het niet tot Nee, een want goed dat is einde gewoon, nee, dat was gewoon nog eigen schuld ook. Een vliegersfout. Maar je kunt daar ook niet op ingrijpen. Je bent machteloos. En dat is het moeilijkste. Ja, Je kunt alleen maar toekijken en je best doen om het te voorkomen, om de noodvoorzieningen op gang te helpen. Maar verder ben en blijf je buitenstaander. ja. En dat, dat is soms wel moeilijk, ja. Want En dat wordt ook speciaal wel opgevangen. Kijk, er gebeuren godzijdank maar heel weinig ongelukken. Dat is echt waar. En als je... Vliegen is het eigenlijk het veiligste vervoer wat er is. Alleen, het is ook een milieutechnische belasting. Wat moet je nog meer zeggen? Kijk, een leuk incident is als je een vliegtuig ziet starten en het neuswiel blijft dan doorlopen op de baan en het vliegtuig gaat weg.
Is dat leuk? Ja, dat is Ja, voor leuk u om misschien, te zien. maar voor degene Ja. die achter de knuppel zit niet, denk ik. Nou, dat viel wel mee. Want ze zijn doorgevlogen, het waren militairen. Ze zijn doorgevlogen en zijn op een militaire basis gewoon geland. Buiklanding. Nee. Nee? Nee. Gewoon landen Kijk, en het dan een neus aan de grond. neuswiel is twee banden. Oh, oké. En als er eentje afloopt, dan kan die altijd nog wel met 1 landen. Even nog tot slot, want dan zit onze tijd erop. Even heel kort. Wat is nou, om terug te komen op die opleiding, wat is nou de belangrijkste gave die een luchtverkeersleider al dan niet in spe moet hebben? Even kort in een paar Nou, je moet heel snel kunnen accelereren. opschalen. Ja, heel snel. Dus gewoon, je zit koffie te drinken en er gebeurt wat en dan moet je ineens 120% presteren. En dat is iets wat veel mensen niet kunnen. Die kunnen dat alleen maar langzaam opbouwen. Maar echt dat hele snelle, dat is iets heel snel reageren.